minister Schouten, deputado Nina de Neijer, gezaghebber Reina, miembro di prensa, comunidad completo di Bonaire. Un felice tarde, mi nombre è Carol N. Soliano e mi chiamo buon menina in rueda di prensa di AOE, già viernes 3 di mei, in connessione con visita di trabalho di minister para manejo de pobreza, participação e pensão, senhora Schouten. Primeiramente, senhora Schouten, lhe a palavra, depois de qua deputado Den Heijer, lo dirige su mes na Bolsonaro, e já emissora nos passa para a parte de turno de pergunta para a prensa. Het woord is aan u, mevrouw Schouten. Bon tardi. En hartelijk dank voor de warme ontvangst die ik hier heb mogen ontvangen. Wij zijn de afgelopen week op alle 3 de eilanden geweest, afgelopen dagen hier op Bonaire. En het is goed om hier weer te zijn. Want het is niet mijn eerste bezoek hier. Ik ben hier 3 jaar geleden ook geweest. Maar het is wel mijn eerste bezoek als minister voor armoedebeleid, participatie en pensioenen. En het is goed om hier te zijn. Goed om met eigen ogen te zien wat er speelt, hoe het gaat, maar ook welke zorgen de bevolking heeft. En ik ben weer onder de indruk geraakt van heel veel zaken die goed gaan hier. Vandaag mocht ik samen met gedeputeerde Den Heijer nog bij de kinderopvang zijn. En daar zijn hele grote stappen gezet de afgelopen jaren. Maar ik ben ook onder de indruk van de problematiek die hier speelt. Met name op het terrein van armoede. Daar hebben wij de afgelopen dagen ook een aantal bezoeken op afgelegd. Ik heb mensen gesproken in een thuissituatie. Gehoord over de moeite die zij hebben om rond te komen. Mensen ook die meerdere banen hebben om rond te komen. En dat het leven ook steeds duurder wordt hier op het eiland. En ik zie dat er ook heel veel gebeurt in de hulpverlening. Ik ben ook bij Accesso geweest, die ook goed naast de mensen staat. Maar het is duidelijk dat er ook meer moet gebeuren. En dat is wat ik ook de afgelopen dagen gehoord heb hier. Maar ook waarin ik van overtuigd ben dat wij zelf ook stappen moeten zetten om te zorgen dat de positie van mensen verbetert. Het is geen tijd meer voor rapporten schrijven. Het is tijd om nu ook daden te tonen. Tijd om te zorgen dat we ook zorgen dat op een aantal punten dat wat er al eerder was afgesproken, dat we dat nu ook gaan realiseren. En dat gaan we nu dus ook doen. We gaan nu een aantal uitkeringen verhogen. De eerste al per 1 juli aanstaande. Voor de mensen die een eigen wooneenheid hebben, zowel voor zelfstandigen als voor paren. Die gaan ook een hogere toeslag krijgen, waardoor zij ook, daar ook beter ook die woning kunnen betalen. We gaan de kinderopvang, of de kinderbijslag per 1 juli ook al met $10 verhogen, maar ook per 1 januari nogmaals met $10. We gaan dit jaar ook de dubbele kinderbijslag voor mensen met een kind met een beperking gaan we ook inzetten. Zodat het ook dit jaar mensen daar ook al wat van merken in hun portemonnee. Maar we gaan ook toewerken met een aantal stappen naar de realisatie van het eikpunt sociaal minimum. Dat is een afspraak die we ook hebben gemaakt. Vandaag ook met de centrale dialoog, waar de werkgeversorganisaties, de werknemersorganisaties, het openbaar lichaam en wij ook aan deelnemen. En we hebben gezegd met elkaar, het armoedevraagstuk is een gezamenlijke verantwoordelijkheid. Ik moet mijn deel doen. En dat gaan we ook doen door ook aan de inkomens wat te gaan doen van de mensen die bijvoorbeeld in de onderstand zitten of via de kinderbijslag. Maar het is ook belangrijk dat we aan de kostenkant wat doen. Dat ligt ook deels bij andere collega's van mij in het kabinet. En daar zullen ook stappen worden gezet. Het ligt ook deels bijvoorbeeld ook bij het openbaar lichaam. En we moeten met elkaar ook kijken wat er nu al mogelijk is aan die kant. Maar het is ook een opgave voor de werkgevers en de werknemersorganisaties. Bijvoorbeeld om te zorgen dat we ook weer stappen kunnen gaan zetten bij het verhoging van het wettelijk minimumloon. Want op die manier kun je ook zorgen dat mensen die werken ook echt meer overhouden aan wat zij doen. En dat is ook nodig. En ik ben blij dat wij vandaag dus ook die verklaring hebben kunnen ondertekenen. En dat we ook met elkaar onderkennen dat we dit gezamenlijk moeten doen. Het probleem is groot. Het probleem is heel groot. En daarom moeten we met elkaar de schouders onderzetten. Ieder op zijn eigen plek.
ieder met zijn eigen verantwoordelijkheid. En wij zullen dat ook doen met de uitkeringen. We zullen ook nog zorgen dat ook bij de kinderopvang er geld bij komt, zodat de arbeidsvoorwaarden daarvoor ook kunnen verbeteren. Dus dat de mensen die daar werken, dat die ook in salaris er weer ook wat bij krijgen. En dat zal ook per 1 juli aanstaande van kracht zijn. Daarnaast, en dat vind ik zelf ook mooi en goed, gaan we ook investeren in arbeidsbegeleiding. De jongeren die soms ook moeilijk aan een baan kunnen komen. Dat we daar nu echt geld hebben om te zorgen dat ze die stappen kunnen zetten. Maar ook mensen die bijvoorbeeld bij een sociale werkplaats werken. Dat we daar ook de komende jaren extra geld voor hebben. Want bij een sociale omgeving hoort ook dat we niemand laten vallen. Dat iedereen ook mee kan doen. En dat gaan we op deze manier ook stap voor stap weer realiseren. Het zijn allemaal broodnodige veranderingen. En we zullen echt actie erop blijven moeten houden. Maar ik ben wel blij dat we ook samen met het openbaar lichaam, maar ook met de andere partijen op dit eiland, nu echt tot die actie overgaan. Ik weet dat er veel vraag is geweest, wanneer gebeurt er nu iets? Ik ben ervan overtuigd dat we nu ook echt daadwerkelijk stappen zetten. Dat het ook weer verlichting kan betekenen in een situatie die heel moeilijk is. En dat we dit niet eenmalig moeten doen, maar dat we dit blijven moeten doen. Dit is voor iedereen belangrijk, zeker voor de mensen op het eiland. En ik ben blij met de samenwerking die ik bij alle partijen vandaag heb geproefd. We moeten dit met elkaar doen en we gaan dit met elkaar doen. Dank u wel. Dank je, minister Schouten. Het woord is dan de deputeerde Den Heijer. Boa tarde, de minha parte também, me está muito satisfeito com a visita de trabalho do ministro Schouten. Me por visa que durante o dia não comi a passa com ele, comi a mira com essa que uma pessoa que de verdade tem coração de carne, coração que está sente e que de verdade quer fazer ação. E essa visa agora também não tem tempo mais para mais rapport com investigação, mas tem tempo para ação. E o ministro aqui anunciou que alguma medida não que o governo tomar entrante para o mês de julho. Onde não seguro que nós estamos contentes com a parte de subida de kinderbijslag. Toen de acordo, me estava no começo de kinderbijslag também, ora introduzia essa aqui na 2016, que estava a $40 por luna. No sistema de kinderbijslag está diferenciado, se for de som de Holanda. Aqui não está em 100 por luna, na Holanda não tem cada quartal e na Holanda também não tem categoria de idade com suma mais alto ou mais abaixo. E me por visa, mirando a subida que tem agora aqui, que em certo 12 categoria não está mais alto ou igual, e é uma categoria de idade mais alto, outro ano que a subida tem uma diferença chiquito. Então, para o que trata, especialmente a parte de kinderbijslag, me estou satisfeito mirando de onde nós sabemos, onde nós chega agora aqui, está mais concreto que agora do tomar riba a área aqui. Para dizer também, tem outro que o ministro anunciou, que é parte de kinderbijslag dubbel, para estar que tem o ministerio de extra ajudança. Nós tura mira acaba que ela vai anunciar que ela vai na vigor outro ano que Deus quer, mas o ministro também escuta nós e a mira também que por uma maneira como por ajuda a aliviar é maior não for de ano aqui. Então, isso aqui também é algo concreto que o ministro também avisa que ele toma lugar aqui. Banda de outra coisa, minuto vai papo muito largo, mas me avisa que me dá roupa satisfeito e me tem confiança que o ministro aqui de verdade não está papo só, mas está tomando ação também. Dank je, deputada Den Heijer. Seguidamente, nós vamos over para a parte de turno de pergunta para a prensa. Petição à prensa está para ter a pergunta não cortico e conciso e também mencionar na quem a pergunta está dirigida. Na quem me pode dar para o meu turno? Giovanni de Nos TV. Minister, hoe ging het met de vergadering met de CIO en zijn leden? De vergadering met UCIBO was heel goed. Het was een goed inhoudelijk gesprek. Zij hebben hun zorgen aan ons kenbaar gemaakt, ook via het manifest dat zij ook aangeboden hebben aan mij.
Dat hebben we ook voor een deel ook al meteen besproken, want we hadden ook al een aparte vergadering met UCIBO. En ik denk dat de stappen die we vandaag hebben aangekondigd, dat dat ook al een groot deel is wat zij ook gevraagd hebben om ook tot actie over te gaan nu. Vandaag hebben we ook in de Centraal Dialoog, waar UCIBO ook aanwezig is, ook gezegd, dit is belangrijk. We moeten nu het akkoord van Kralendijk ook gaan implementeren. Iedereen die daar ook bij betrokken is. Maar we moeten ook die dialoog verder blijven voeren op andere onderwerpen. Bijvoorbeeld ook op het gaan invoeren van een werkloosheidsuitkering. Dat willen we ook gaan doen. Dat gaan we ook doen. Maar dat wil ik ook graag in overleg doen met UCIBO, maar ook met de werkgeversorganisaties. Siguiente pregunta. U had, als ik me niet vergis, een paper genomen bij Hotel Marriott. Ja. Ze hebben gevraagd om ik denk 6 weken of zoiets, om iets te doen aan de situatie op Bonaire. Wat zegt u erover? Ik zeg dat we vandaag al maatregelen aankondigen om de situatie ook te verbeteren. Maar ook dat het niet alleen iets is wat ik alleen kan, maar dat heel veel partijen hier ook de schouders onder moeten gaan zetten. Dit gaat ook over het kostenaspect, daar leggen zij ook de vinger bij. En terecht, dat begrijp ik heel goed. Waar ik wat kan doen aan de kosten, bijvoorbeeld bij kinderopvang, doen wij dat. Op de onderdelen komen de collega's ook uit Nederland, vanuit het kabinet in Den Haag, komen daar ook nog nader over te spreken. Maar juist aan de inkomenskant zetten wij nu de stappen die we ook met elkaar hadden afgesproken bij het akkoord van Kralendijk. Siguiente pregunta. Marit, Caribisch Netwerk. Ja. Goeiedag, ook aan minister Schouten. Ja, u heeft eigenlijk al laten weten op korte termijn enkele uitkeringen te zullen verhogen. Hè? Ja. Onderstand, kinderbijslag. Gelooft u dat dit op korte termijn genoeg zal zijn voor mensen? Of is het eigenlijk weer een kwestie van kijken of mensen het einde van de maand wel halen? De vraag of mensen het einde van de maand halen heeft vele aspecten. Dat is niet alleen de uitkeringen. Er zijn ook veel mensen die werken, die uitkering niet hebben. En die die vraag ook hebben aan het eind van de maand. Ik was hier, dat is niet alleen hier, maar ook op Saba Stasia, waar ik hiervoor ben geweest, zie ik dat heel veel mensen 2, soms wel 3 banen hebben om rond te kunnen komen. Dan gaat de vraag niet alleen over de hoogte van de uitkeringen, waar we ook wat aan moeten doen en wat we gaan doen. Maar dat gaat ook over hoeveel krijg je betaald. Dat gaat ook over de hoogte van de kosten van het leven. Daarom mijn oproep, dit is niet iets wat ik alleen kan doen. Ik ben wel diep gemotiveerd om mijn bijdrage te leveren aan dit vraagstuk. En dat hebben we hopelijk vandaag ook kunnen overbrengen. Maar dit moeten we ook echt met alle andere partijen in Den Haag, Openbaar Lichaam, de Eilandsraad, werkgevers, werknemers. Iedereen moet hier zijn bijdrage leveren. U heeft mevrouw Van Huffelen onlangs nog gezegd, hè, zo snel mogelijk een sociaal minimum bereiken. Toch komt u hier en zegt u eigenlijk weer tegen de mensen die niks te eten hebben, heb nog maar even geduld tot 2025. Zo komt dat over. Dat vind ik jammer dat dan zo overkomt, want dat is zeker niet mijn bedoeling. We hebben wel gezegd, we zetten elke keer een stap naar dat sociaal minimum. En in 2025 is die helemaal ingevoerd, inclusief ook de indexatie. Want de indexatie hoort daarbij. Anders dan wordt dat sociaal minimum ook weer uitgehold. Het is niet alleen dit aspect, het gaat ook over de kinderbijslag. Ik denk dat deputeerde Den Heijen net heeft toegelicht dat we op dat punt gewoon ook echt wel aan het niveau zitten van Nederland. Dus die vraag heb ik ook vaak gehoord van het Europees deel van ons land. Waarom zitten die dan met andere bedragen? Nou, hier denk ik dat we nu aantonen dat dat ook echt hier het geval is. Maar het is niet alleen een vraagstuk aan de inkomenskant. En ik heb die mensen zelf gezien, ik heb ze gesproken, die niet genoeg te eten hebben. Die ook niet weten hoe ze het eind van de maand halen. Dat raakt mij echt. En daarom vind ik het ook ongelooflijk belangrijk dat we deze stappen zetten. Dan vind ik het ook belangrijk dat we dat met elkaar doen. En dat we ook op dat punt, niet alleen ik, maar ook anderen de stappen zetten. Ja, waarom is het dan zo moeilijk? Waarom kunt u niet gewoon zeggen tegen die mensen van, per 1 juli zorgen we er niet alleen voor dat dus die onderstand en die kinderbijslag wordt bijgesteld, maar ook
dat zij een fatsoenlijk pensioen en een fatsoenlijk sociaal minimum hebben. Waarom is dat zo moeilijk? Waarom duurt dat nog 3 jaar? Nee. Bij de inkomens aan de ene kant moet je ook zorgen dat de verhouding tot het wettelijk minimumloon, dat dat ook goed blijft. Als je op een gegeven moment de inkomens allemaal omhoog doet en het wettelijk minimumloon niet, dan is het zo dat mensen die gaan werken uiteindelijk straks misschien nog minder overhouden of evenveel als mensen met uitkeringen. Dus je moet op al die punten allemaal de stappen gaan zetten. Daarom houden we op deze manier ook de discussie gaande over, we moeten ook aan de wettelijk minimumloonkant weer de stappen gaan zetten. Dat doen we ook in de Centraal Dialoog. En daarom doen we dat ook stapsgewijs, zodat het ook op die kant tegelijkertijd ook de stappen kunnen worden gezet. Het is niet zo dat wij die mensen nu zeggen van we laten ze zitten. Ik hoop dat wordt gezien dat de stappen die nu worden gezet, dat het eindelijk eens een keer is van papier naar actie. En dat we het gewoon gaan doen. En ik begrijp dat mensen zeggen, dat hebben we al zo vaak gehoord, maar we gaan het doen. Siguiente pregunta. Mevrouw Schout, u bent ook minister van Pensioenen, hè? Ja. Nou is een pensioen nog niet echt heel erg gebruikelijk op de eilanden. Wat zegt u tegen werkgevers die hun werknemers geen pensioen geven? Pensioen is een afspraak tussen werkgevers en werknemers. Dat is in het Europees deel van ons land ook zo. De overheid moet zorgen dat die afspraken ook gemaakt kunnen worden tussen die werkgevers en die werknemers. Het is in het algemeen belangrijk dat mensen ook een goede oude dag hebben. Wij doen dat door de AOV. Die gaan we ook verhogen per 1 januari. Dus ook daar zit nog een stap die we zetten. Dan is het ook goed dat de werkgevers en de werknemers, en daarom ben ik ook blij met die Centraal Dialoog, dit soort vraagstukken daar ook gaan bespreken. Wat betekent het ook voor andere partijen om te zorgen dat er ook iedereen zijn verantwoordelijkheid neemt om te zien wat een goede oude dag is. Dus daarom, dit zijn de zaken die wij juist daar heel graag willen bespreken. Dat doen we in het Europees deel van Nederland ook zo. Dat is dan van de sociale partners. Maar daar waar de pensioenregelingen kunnen komen, heel graag. En wij zullen daar ook kijken wat daar, als daar vragen zijn, dat aan onze kant ook nog iets nodig is, dan gaan we er altijd serieus naar kijken. Ja, want wat kunt u als Nederlandse overheid daaraan doen? Bijvoorbeeld dat gesprek ook op gang brengen. Dus ook zorgen dat daar dus ook dat soort thema's worden geagendeerd. Ook daarbij weer zeggen, wij kunnen wat doen aan de AOV-kant. En dat doen we dus ook. Maar kijk dan ook naar de verantwoordelijkheid aan de andere kant. U had het over het wettelijk minimumloon. Hè? Kunt u daar iets meer over zeggen, hoe dat eruit gaat zien? Nou, het wettelijk minimumloon is afgelopen januari met 10% verhoogd. Dat is al doorgevoerd. Wij hebben nu in de verklaring die we vandaag ook getekend hebben met elkaar gezegd, we moeten eigenlijk een soort driehoek hebben. Aan de inkomensregelingen moeten we doen. Dat doe ik. De kostenkant doe ik en met anderen. En ook nog aan zorgen dat ook het wettelijk minimumloon voldoende is voor de mensen die werken. Dat ligt ook echt in het overleg met de werkgevers en de werknemers. En zij hebben allemaal ook gezegd vandaag, daar gaan we ook weer verder naar kijken. Dus daar moeten ook weer stappen gezet worden. De concreetheid van die stappen, dat volgt ook weer uit de gesprekken in de Centraal Dialoog. Maar daar moeten we de druk op houden en dat zal ik ook zeker zo doen. Gaat u volgende week, of u gaat binnenkort terug naar Nederland. Volgende week hebt u ministerraad. Wat zegt u tegen uw collega's? Wat is de stand van, want u bent op meerdere eilanden geweest. Ja. Wat is de stand van de eilanden? De stand van de eilanden is dat hier mensen hard werken. Dat ze er alles aan doen om in hun levensonderhoud te voorzien. En dat de kosten steeds hoger worden eigenlijk op alle terreinen. En dat ik alle collega's heel hard nodig heb om ook op die onderwerpen te kijken wat er nodig is. Dus ik zal ze dat ook vragen. Ik zal ze vragen wat voor bijdrage zij ook vanuit hun onderdeel kunnen leveren. Dan gaat het over de basisbehoeften met energie en water. Maar goed, hier komen de komende periode ook nog wat andere collega's langs. Dus ik zou ook voorstellen, stel de vraag ook aan de andere collega's wat zij kunnen doen. Okay. Siguiente pregunta.
Ja, minister Schouten, u bent hier gekomen met de private jet vanaf Sint-Eustatius. Dus u heeft waarschijnlijk uit eigen ervaring ook ondervonden hoe lastig het is om te reizen tussen de BES-eilanden. Gaat u op basis van die ervaring binnen het kabinet uw hart maken voor het feit dat er 12 jaar na introductie van de nieuwe status nu ook behoorlijke en betaalbare vluchtverbindingen komen tussen Bonaire, Saba en Sint-Eustatius en ook Curaçao? Ik heb zelf ondervonden hoe ingewikkeld het is om hier te komen. Zeker als je voldoende tijd wil hebben om op de eilanden de mensen ook zelf te spreken. En dat was mijn doel. Om hier te komen, om met eigen ogen te zien. Niet even snel erin komen en dan gauw weggaan. Ik wilde de mensen zelf spreken. Dat betekende dat het ook een behoorlijke puzzel was qua reisschema. En ja, dan snap ik ook dat mensen denken, hoe kan dat dan op deze manier? En ik moet zeggen, ik heb zelf ook gezegd, ik wil dit liever niet. Maar dan was de keuze dat ik hier eigenlijk bijna geen tijd had gehad en dat wilde ik ook niet. Ik weet wel dat het ingewikkeld is om tussen de eilanden te reizen. Dat weten we natuurlijk ook al wel langer. Dus dit is een van de onderwerpen die ook, waar wij gewoon, als ik terug ben, dat ik ook zal zeggen, dit is bezwaarlijk ook voor de mensen op de eilanden. En dan gaat het ook bijvoorbeeld over de kosten. Het is niet alleen de verbindingen als zodanig, maar ook over de kosten. Ik kan en ga daar geen toezeggingen nu over doen dat daar nu wat gebeurt. Maar ik ga het wel ook benoemen in de terugkoppeling die ik ook bij de ministerraad zal geven. Overigens ben ik van Saba naar Stesia met de boot gegaan. Dat was ook een bijzondere ervaring. Je moet goede zeebenen hebben. Maar dat soort alternatieven, het blijkt daar dat ook alternatieven voorhanden zijn. En het was ook goed om dat zelf mee te maken. En op die manier ook te zien dat er gekeken wordt naar alternatieven. Siguiente pregunta. ¿Tiene más pregunta? Sí. Minister, soms duurt het te lang om concrete afspraken te komen. Is er een knelpunt en waar zit dit? Ik begrijp de vraag denk ik niet helemaal goed. Om concrete afspraken te komen tussen Nederland en Bonaire. Is er een knelpunt? En als het zo is, wat is het eigenlijk? Nou, ik heb hele goede gesprekken met gedeputeerde Den Heijer. Zij is eerder ook in het Europees deel van het land langs geweest. Dat was in februari, denk ik, of maart. Ja. Dus zij heeft daar ook bij alle departementen ook weer de contacten gelegd. Ook hier was het contact goed. Ik denk dat het ook mede aan haar, toch moet ik wel zeggen, te danken is dat er ook wel druk op het onderdeel bijvoorbeeld van de kinderbijslag is gebleven. Daar heeft ze zich goed in vastgebeten, kan ik u vertellen. Dus daar waar de zaken spelen, zijn er goede contacten. Het wil niet altijd zeggen dat het alles meteen opgelost kan worden. Maar in mijn persoonlijke contacten is dat goed gegaan. En ik heb er vertrouwen in dat dat in de toekomst ook zo zal zijn. ¿Tienes más pregunta? Ik heb toch een vraag aan de gedeputeerde Den Heijer. Uw ervaring met de minister. Zal ik even weggaan? Het Nederlands of in het papierment? Maneira man bisa, mi experiência estava tão hopi placentero, mi tenho bisa tempo de minister van Ark também estava tão persona hopi humano, e mi tenho bisa também com minister Schouten também echt mi amira sekaje ku e kostan a toche. Ora ela papia que rende não que mensa mira su situação de rende não, porque nosso país se compara rende na casa também, para é mesmo mira e experienciar que rende não. Nós rende não tá passa dengues, não que tem diferente reto. E me pobisa me tá senti sekaje e me tá mira também que eta manema bisa humano e com liberdade e que hace algo. De mesmo tu costa de seu poder, não tu costa de sua mão. Eta depende também de outro ministério, não, mas ministério de economische zaken, com outro ministério não, que também tem que assumir a responsabilidade tem essa aqui. Pero para lo que se trata MS, é maneira também, maneira ela bisa na markt maar bij, e pida não com nossa carta aan, para e bem back anto juli, agora que tem stap não concreto, subida não concreto, que eta mencionar que também guardo assim. Mita donele seguro, a mim in ieder geval te doen tur benefício de duda, que elo cumpre, que é costa que da bisa.
Okay. Si tem pergunta, nos vai para a última pergunta. Ja? Aan de gedeputeerde. De coronacrisis is, laten we zeggen, achter de rug. Je ziet bij veel supermarkten, plekken waar levensmiddelen gekocht worden, dat de prijzen aan het stijgen zijn. Met als excuus dat het door corona komt. Heeft de overheid daar oog voor? En zijn er bijvoorbeeld plannen om maximumtarieven voor, bijvoorbeeld zoals we op Curaçao hebben, een basismand van echt levensmiddelen die mensen echt nodig hebben, dat daar maximumtarieven voor gesteld worden? Jazeker, daar zijn inderdaad, de overheid heeft daar inderdaad oog voor. De gesprekken zijn gaande met de diverse supermarkten. Dus het is echt wel de bedoeling dat daar nu dus ook concretere resultaten uitkomen. In het verleden hadden we al een soort basismandje. Maar dat is door verschillende omstandigheden op een gegeven moment niet meer doorgegaan. Maar het wordt nu wel weer opgepakt door mijn collega Hennison Tielman. Maar zijn dat heel vrijblijvende gesprekken dan? Of wordt dat ook wettelijk vastgelegd? Nee, het zijn geen vrijblijvende gesprekken. Je probeert zoveel mogelijk wel te doen, natuurlijk een beetje in consensus. Maar op een gegeven moment, ja, dan ga je wel over tot handhaven en verdere acties. Dank u wel. We gaan de vragenronde afsluiten met de laatste vraag. Ja, ik heb toch een vraag. Internet natuurlijk is heel belangrijk voor iedereen. Er is momenteel een tijdelijke subsidie. Wordt dit verlengd? Dat is niet iets waar ik zelf over ga. Dat is iets waar de collega's in het kabinet over gaan. Dus ik laat het ook echt aan hen om daar ook gewoon de concrete zaken ook over te bespreken. Maar ik denk dat het gewoon in het algemeen, het kostenniveau, dat ook een van de onderwerpen is waarvan we weten dat het hier speelt. Misschien kunt u wel zeggen dat u ook de energietoeslag... Absoluut. Wij hebben, en dat was wel inderdaad een regeling die wij ook natuurlijk in Den Haag hebben afgekondigd. Dat er een tegemoetkoming komt ook voor de mensen vanwege de hoge energiekosten. Dat hebben we ook voor het Caribisch deel van ons land gedaan. We hebben ook samen met, of het Openbaar Lichaam heeft ook gezegd, nou, we zouden het op deze manier kunnen gaan doen. En dat betekent ook, wanneer moet ik even, want zo precies ben ik nog net niet op de hoogte wat er in het plan staat, maar dat we zeer binnenkort ook regeling hebben waarin ook de energiekosten lager zullen worden voor de mensen ten opzichte van wat ze nu zijn. Ok, dank je minister Schouten. Assim que damos nossa clausura parte de turno de pergunta para a prensa. Me quero a prensa danke para vossa presença e pergunta não assim. E prometo nos clausura, me te dona palavra na minister Schouten e gezaghebber Reina para dirigir último mensagem na comunidade. Minister Schouten, woord is aan u. Dank u wel. Ook dat ik hier mocht zijn. Het wordt nu weer tijd om naar huis te gaan. Maar ik hoop hier weer terug te komen. En voor nu, bon weekend. Ja, buon tardi. Ik wil namens mijn collega, ik sluit me volledig aan wat mijn collega Nina Den Heijer al heeft verteld. Deze keer was de tour met de minister, heb ik op 3 momenten, niet zo actief ben ik bij geweest dan onze gedeputeerde, die wel vrijwel al de tijd met de gedeputeerde bezig was. En ik moet zeggen, ik sluit me aan volledig aan wat de gedeputeerde heeft gezegd. Dit keer voel ik wel de vibratie of het gevoel dat mensen nu wel tijd voor actie in plaats van alleen maar rapporten schrijven. Dus ik sluit me daarbij aan en ik bedank de minister en ook haar delegatie die hier op Bonaire deze dagen de tijd hebben genomen, met iedereen hebben gesproken. Dit heeft me ook opgevallen. Dat u inderdaad de tijd hebt genomen met verschillende partijen zelf te hebben gesproken en daar ook volledig van op de hoogte te zijn. Ik hoop dat als u terug bent in Den Haag, dat u ook als een katalysator kan fungeren in de ministerraad voor andere collega's die dit ook zelfde stappen kunnen nemen en uw ministerie als voorbeeld kunnen nemen om hier ook dezelfde acties te gaan uitvoeren zoals u beloofd hebt. Mikera agradecer, minister e sua delegação para a visita na Bonaire. Me está completamente de acordo com o que meu colega Den Heijer a participar.
da cena com me também da cinti com agora aqui nós tem que visita de ministro Schouten nós está reparar com é momento para tomar ação e é mesmo declarar também diferente ação que vai tomar lugar para com nossa situação na Bonaire e nesse sentido é muito contento com a visita aqui e tem que bem com me a estava junto com o ministro de visita aqui e a reparar sei e o ministro toma seu tempo e vai para uma conversação com diferentes grêmios, pessoas na vacina e mesmo na altura de tudo o que está passando na Bonaire e a situação que nós temos. Nesse sentido, eu me agradeço no nome do povo de Bonaire para hora chegar o Landenberg e servir como catalisador para assim todo outro ministério também por seguir seu exemplo e assim o ministério que está dando bom exemplo porque com tem acto de a situação na nossa isla por seguir sei e para assim a melhorança de nosso tour aqui na Bonaire. Mas danke na minister e sua delegação e bom weekend. Bom weekend. Dank u minister Schouten, dank u gezaghebbers Reina. Na un turco es indonesianos, dank u e te outra oportunidade.